Ja, dus relatief, toch een redelijk rustig jaar geweest. Dus op zich een heel schoon job, beerkoning. Begint 2 dagen met werk en eigenlijk heb je de rest van je jaar vrij. En vanavond moeten we dan aftreden. En dan komt de volgende aan de beurt. Hè. Oké, ja, en is het eigenlijk ook net zo'n beetje zoiets als een Bacchus, zeg maar? Of is dit de Bacchus in de klein, bedoel ik dan? Ja. Ja, ik denk dat een Bacchus ook het meer programma heeft. Hè. Dan ga je ook recepties af en toestanden. Hier is het redelijk beperkt tot vanavond, de zaterdagavond. En dan de zondagmiddag hier op Boekel. En meer zit er niet dan vast dus. Ja. Oké, ja, en wat wens je de nieuwe dadelijk toe? De nieuwe, die wens ik om te beginnen een hele schone avond. Dat er heel veel plezier aan mag beleven. Morgen vroeg een beetje succes. En dat er morgen nog een leuke dag gaat. Vastelavonds vriend, kulkapjes, kwekkerrinnetjes, beerkoning. Jeroen, beerkoning, op dit moment, kom er heel even bij jong. Dit is een tijd van komen. En een tijd van gaan, en een tijd van gaan is voor dich genoeg gekomen. Ik hoop dat ik niet te zwaar gaat vallen, maar we zullen zich herinneren als hij dat, ja, dat is een ambt naar beheer en goed gebeurd. Ik denk dat ze er heel trots op moet zinnen. Namens het Kasteleins echtpaar moet ik zelf benoemd vorst van het Beerkoningsgilde. Nog één keer een pilsje van het hoes aanbieden. Moest er even laten zien omdat Stoel deze eretitel een jaar lang heb ze gedragen. Zo. Troost, wat heb ik smaak in? Proost allemaal hè. Allee, zo is het. We hebben wat van 40 jaar een kleur, of niet? Ja, kom maar. Nou gaan we wel, vanuit de ene keer jongens, zo'n laatste hè. Met een groot glas beer en een paar schone tieten, dat zich heel vastelavond genieten. Allee. En we natuurlijk ook een spug om af te treden. Ik heb eerst gedacht, ik moet voor de jongens, ja, maar een beetje plechtig aftreden. Ik ga een gedichtvuur dragen hier. Ja, als ik dat zo zie, niet vuur op ik. Weet ik niet, dan vind iedereen op een gedichtstein te wachten. Nee. Dus ik heb toch besloten om er even goed te doen. Even luisteren. Rozen die verwelken en schepen vergaan. Een tijd van komen en een tijd van gaan. Maar, al duurt het nog 100 jaren, de beerkoning op de Boekel gaat nooit verloren. Aan deze zo'n woord heb ik zelf weinig toe te voegen. Hier wil ik het bij laten, jongens. Mogen we ene keer een heel hartelijk applaus voor onze beerkoning Jeroen. Ja, stel de geziel even voor. Nou, ik ben Thijs Aspers. Ik ben dit jaar de beerkoning van de Boekel. Ik ben 27 jaar oud. Gewoon sinds vorig jaar op de Romein. Daarvoor 24 jaar op de Boekel gewoond. Dat is eigenlijk toch nog een echte Boekelse. Kom nog op de Boekel vaak. Voetbal op de Boekel. Dus ja, een echte Boekelse nog, hè. Oké, ja, en wie lang van tevoren kreeg ze te horen dat ze beerkoning was? Sinds Prinsenbal hebben ze me gevraagd. Ja, dat was even nog denken, was de prins nog niet uitgeroepen. En toen de prins kwam, ik zo Paul. Ik denk, ja, dat is een goede prins. Daar wil ik bij zijn. Dat is hem. Dan wil ik beerkoning weer. Oké, ja, en die spreuk, kan ze die eens even vertellen? Ja. Beter een voorglaas, dan schoem op de eerste naast. En dat zeggen we 3 keer. Beter een voorglaas, dan schoem op de eerste naast. Beter een voorglaas, dan schoem op de eerste naast. Beter een voorglaas, dan schoem op de eerste naast. Oké, dan wensen we dich ook een hele schone vastelavond en dan spreken we ons volgend jaar weer. Ja, dat zal goed komen. Wil je meer te doen? Kijk maar. Nou, maar het is wel over tackles hebben dan. En wie is het met de zenuwen? Zeg goed man. Ik zal maar zeggen dat ik wens hebben, maar dat is geen angels. Oh, fuck. Ik moet er niet zien, natuurlijk.
Maar de raam. En dan ging Heel ver voorstellen. Nu de beerkeuring. Dat komt er door de deur. Beerkeuring. En de muziek. Hey, het is gay! Ik kom dan. Ik ga een zo'n hoor even kunnen maken. De rest van de kamer ook. Een goede printspor die al. Ja, dat goed gedaan. Wat heb je de eerste gemaakt? De eerste weer. Was dit voor op de Duitse geselecteerd? Ja, denk ik wel. Ja, Ik denk wel. we zitten op de Duitse Een geselecteerd. spreuk ga je proberen wat. Wat ik een spreuk. Dat is leer geen vol glas. En schoen op deze naast. Ja, super nice. We hebben nog team voor die eerste Polonaise. Eerst zou zeggen DJ Roy Bell. Kijk, shop voor mich so lucky mit mijn Schlufen. 3 Flaschen mit Gebis, wat heb ik het getroffen? De boarding pass, nu heb ik gecheckt. We zitten groot, boom, paf, want veel vliegen direct. Nu let toch eens goed op, ja wie dat met je wies. Onder die stoel, zit een geld, denk zo dat ze driet. Heb de pen in een bukkelop, zit ik de handy hoeden door te stolen. Die alles te beleven, niets om te vergeten. Doe toch waar ik wil, want dit alles doet maar even. Zit maar een paar klikken, maar wat weer of het dan? Het is geen simpel, maar het is niet fietsen af. Nu ligt me nu niet zo te strooien, door is rustig aan. Stel me in een navi, want we gaan er toch op aan. Op een bonus voor je plus, voor mij alles inclusief. Nu pak de biezen, naar de galeniezen, naar de galeniezen. Naar de galeniezen, naar de galeniezen, naar de galeniezen. Hoor in gevecht en bad casinos in de